Het is nu maandag en we zijn uit Breitbach vertrokken. En dan gaan we een beetje door het dal eerst. Het dal van de Adige. En vandaag gaan we om de Mendelspas heen. In plaats van eroverheen. Wat eigenlijk gisteren de bedoeling was. Maar daar hadden we geen puff meer voor. Dit is de Adige. En dan pakken we het fietspad weer op. Richting Trento. Adige Edge. Fietsroute. Omdat er de komende dagen slecht weer is voorspeld, hebben we onze geplande route door het Hooggebergte drastisch moeten wijzigen. Na de Mendelspas liep de oorspronkelijke route over de Tonale, de Gavia, via Livigno, de Bernina-pas, Zwitserland in en vervolgens via de Albola-pas afdalen naar het Rijndal. Dus in plaats van de Mendelspas fietsen we er nu omheen. De Gavia wordt geschrapt, Livigno en nu fietsen we via Sondrio richting het Como-meer de Splugenpas over. Dus de route wordt na de Tonale pas richting het Como-meer via Sondrio, dat is een vlak stuk. Hier heb je nog een kolletje bij Aprica. En alleen de Splugenpas moeten we dan nog over om richting het Rijndal te fietsen. Zo afdalend via Tussis. Hier verlaten we het fietspad langs de Adige en gaan nu de bergen in. Meso Corona, Città Delfino. Hier komen de wijnen vandaan. Passo Tonale staat hier al aangegeven. Tot nu toe is het een hele aardige rit. Rustige wegen, af en toe fietspaden. Niet al te zwaar klimmen. Richting de Passo Tonale. De Kles sluit er weer aan op onze oude route. Nu zelfs op een fietspad met haarspeltochten. Vrijliggend, geasfalteerd. Allemaal mooie vrijliggende fietsroutes richting de Tonale. Nou, vlak voor Kles, een paar kilometer hield het fietspad opeens op. We moeten over deze drukke weg naar boven fietsen. Maar straks kunnen we er gauw weer af. Pista Ciclabili della Val di Sole heet het hier. Nou, dit is de route voor vandaag. Een hartstikke mooi dal. We zitten in Caldes, hier. En dat is op 6:30. We moeten naar 1200. Tenminste, dat is de fietsroute 1200. En die pas was veel hoger, dacht ik. Nou, dat gaan we straks maar zien. Of morgen. Bij Ossana was geloof ik ook een camping. In deze regio leven nog veel bruine beren. 2 jaar geleden werd er nog een jogger gedood door een beer. Zevendaalen. Samma.
vandaag de Passo Tonale. En dan zien we wel hoe ver we komen. We gaan van 1000 naar 1800. Op een drukke weg. Laatste dorp voor de pas. Miglio. Ja, dat is de Algamello. En in de hoek. Het is die. Rio Strino. Maar tussen de buien door, af en toe een regenbui, valt het wel mee met het weer. En de steilte valt ook mee. 5%. We gaan lekker naar boven peddelen. Zelfs met de paraplu in de hand ging het ook goed. Nou, dat is de eerste stop voor vandaag, de eerste koffiestop. We zijn bezig met de Passo Tonale, Passo del Tonale. En we zijn bijna op het eind, nog een paar kilometer. We zijn begonnen in Ossana bij de camping. En hier omhoog, helemaal omhoog, 800 meter hoogteverschil totaal. We zijn hier en alleen nog dit stukje en dan afdalen richting Ponte di Legno. Passo del Tonale. Nou, we zijn er bijna. Het is een lelijk wintersportoord. Dit is hem dan, we zijn boven. Dit is de pas. Dit is de afdaling. Ponte di Legno. We zijn nog steeds aan het dalen. Nou, na een zittende afdaling van 30 kilometer zijn we in Hederlo. Een leuk stadje. Dan gaan we even broodjes eten. Daar zijn we wel even aan toe. Het is de Colle di Aprica. 4% naast een stuk. Gaat heel geleidelijk omhoog. En dit is de hoofdweg. Die is niet zo druk gelukkig. Nou, dit is de Passo del Aprica. 1200 meter. Ja, dit is geen fijne weg. Maar voor 10 kilometer kan het wel even. Achteraf gezien was de keuze voor de kortste route via de levensgevaarlijke SS38
niet de beste keuze geweest. We hadden beter de kortere fietsroute kunnen nemen langs het dal via de Via Fattalina. Het was veel veiliger geweest. Het is een hele gevaarlijke weg, maar uiteindelijk hebben we onze camping bereikt. Ik hoop dat die open is. Oké. Even kijken hoe dit werkt. Open all year.